Na, guten Dag, hola. Dit is John Peters, de spoesmeester. Ik vertaal een week terug met een vriend en hij zei een van mijn beste spoesgeschichten, waar ik jemals verteld heb, de jongste stad. Dus ik wil maar wat proben. Die waren 3 predikers. Die zijn op de lek en alarm en die fashion. Alright. Luten predikers man nog maar met predikers top zijn, dat ze zich uitscheiden kan, niet zo. Een beetje fashion. En met het fashion dat niet zo goed, als een beetje stijl. En dan zegt een prediker tegen de andere beide predikers, wo wie predikers moet zin bekend. Mensen komen immer naar ons en bekend dingen, maar wo wie moet onze schwachheden über deel brengen. Waarom krijg ik hier? Ik wil opvangen en dan kunnen we allemaal onze schwachheden über deel brengen. We zijn juk mensen, ne? Fangt aan, zegt ik wel bekend, dat veertig wanneer ik een boodschap gebracht heb om zondag. Dan die namiddag doe ik een beetje schnaps over deel holen en een paar sluks opslukken. En dan kan ik fijn middagsloop houden. Het is een stukje stel, zegt de tweede prediker. Wel die beste goed geweest en hast bekend, dan wil ik nu ook maar. Veertig wanneer ik een boodschap gebracht heb om zondag, dan doe ik nog maar een sigaar aansteken en goed de duif inhouden. Een beetje schmeken, dat ik ook fijn relaxed ben. De derde prediker is bloos stil. Kikken ze beiden aan. Zijn ze du, hast nichts te bekend? Jo, zegt hij, ik heb een schwachheid. Ik heb trouble met pluderen. En ik kon meest niet luren, wat wie waren op een loon zijn. Hey, vertel wel aan mijn vriend. Check de spoes wieder.